Maar voordat de hierste leefhavers de hinders van het Koningshuis in actie zeggen, moet ze wel een aantal Rijnbuien uitzitten. Dat maakt het de meeste niet uit, want er is vanmiddag genoeg te zien. De hinders met traditionele inspan. Maar ook het springen. En applaus, jawel. Beetje Rijnwetter maakt het jou niet uit? Nee, dat maakt niks uit. We komen hier al jaren. Dus, en of regen of geen regen, geen probleem. Hoe vind je het? Leuk. En wat is hier zo leuk aan? Nou, alles wel. Het springen vind ik het mooist. Dit jaar is het alweer de 60ste keer dat het concours hippiek georganiseerd wordt. De organisatie spreekt van een succes, alleen nog het waar hier wat beter kan. Nou is het begonnen te regenen om 2 uur. Ik kan niks aan doen, maar ik vind dat er nog veel publiek blijft zitten en die blijven ons ondersteunen. Het publiek moest er even op wachten, maar dan verschijnen de speciale gasten op het terrein. Het Koninklijke Staaldepartement. Aanreizigen uit Den Haag bij. Maar dat wie geen enkel probleem, omdat er een bijzondere baan is met Friesland. Het gaat namelijk om Frieske hinders, de hinders die het onder andere voor de Gouden Koets rennen. Het Koninklijk Staaldepartement is iets waar we heel trots op zijn dat die hier zijn gekomen. We zijn met 14 man en 12 paarden en 3 koetsen. En ze maken er heel wat werk van en om 3 uur komen ze vanuit het dorp. Een stukje door het dorp heen en dan over ons trein heen. En het zijn toch koetsen van een paar honderd jaar oud die gewoon niet te zien krijgen. Die staan binnen. Museumstukken. Vanzelf zien we de medewerkers van het staaldepartement graag wat vragen stellen willen over de Frieske hinders. Maar dat bloot het geheim van het paleis. De Rijksvoorlichtingsdienst docht er geen mededelings voor.